Dit is het nieuwe zijtasje van Rock Bros van AliExpress. Kost ongeveer €12. Ik heb het een en ander daaraan verbouwd. Ik ga hem even open doen. Ik heb hier een plaat ingeschroefd met gaten erin om de Clickfix houder, Clickfix adapter te monteren. Er zit hier nog een zijvakje. Een klein vakje voor losse spulletjes, zakdoeken, portemonnee, sleutels of een smartphone. En dit is de Clickfix houder. Die heb ik op mijn stoel geschroefd. Verder heb ik ook nog een draagbandje erbij gedaan. Die zat ook niet inbegrepen. En je kan het makkelijk eraf pakken. En dit is een Basiel adapter voor de Clickfix. Voor het Clickfix systeem. En die heb ik met wat schroeven aan mijn stoel bevestigd. Het is een waterdicht tasje. Het tasje is in principe waterdicht. Alleen moet je wel ervoor zorgen dat de klep goed is afgesloten. Want de zuiflappen die steken een beetje uit. Dus je moet een beetje naar binnen vouwen. Anders regent hij hier bovenin. Maar voor de rest is het net als een Ortlieb tas waterdicht. Ik heb verder wat reflectiestrips opgeplakt voor de veiligheid. Voor de zichtbaarheid. Voor en achter. Je kan hem ook als stuurtasje gebruiken. Daarvoor zijn deze velcro bandjes. Die heb ik even samengevoegd zodat ik een draagband heb. Ik heb er een draagband van gemaakt. In principe zou je hem ook als stuurtas kunnen gebruiken. Onderaan zit ook nog een lusje. Onder deze houder. Dat kan voorkomen dat hij gaat klepperen. Dus dat is het tasje van Rock Bros van AliExpress. Deze tas heeft een handige klep met klittenbandsluiting, zodat ik makkelijk mijn apparatuur kan pakken. Dus pak ik zo de GoPro. Dan kan ik filmen. Dan ben ik klaar, dan stop ik hier snel weg.